1 juni vond in de Grote Kerk in Alkmaar het jaarlijkse gala van Ondernemend Alkmaar plaats. Met natuurlijk het onvermijdelijke drankje en hapje. Het thema van de ondernemersavond was trouw. Dat werd benadrukt door de aanwezige bruidsparen. Dan praat ik met ongelooflijk veel ondernemers. En dan is altijd een belangrijke factor voor succes, is dat je de bal oppakt en dat je ook innoveert en creatief bent. En daar gaan we het dan ook over hebben vanavond. En achter deze fantastische bruidsparen ziet u ook de genomineerden voor deze avond. Vast onderdeel van de avond is de uitreiking van de Cornelis Drebbel Award van Club Kaas. De award gaat uit naar de meest veelbelovende starter in de regio. Na een online stemronde zijn 3 genomineerden overgebleven. Tim Slager van productiebedrijf TS Productions, Marco de Waard van appbouwer Bluedesk Mobile en Anderson Vara, regisseur van theatergezelschap Vrij Zijn. Uiteindelijk bleek Marco de Waard van appbouwer Bluedesk dus de meest veelbelovende nieuwkomer in de regio te zijn. Marco de Waard van Bluedesk Mobile. Uiteraard wil ik iedereen ook binnen Bluedesk bedanken voor hun inzet voor het stemmen de afgelopen weken. Allereerst ontzettend gaaf om die ontvangst te mogen nemen. Het is toch een bekroning op je werk. Het gaat uit van een stukje innovatie in ICT. En nou ja, het is toch mooi om te horen dat je dat mag ontvangen voor het werk wat je de laatste maanden hebt geleverd. En wat wij doen is kortweg, wij bouwen apps. En dan moet je denken aan apps voor iPhone, Android, tablets, etc. Noem eens een voorbeeld, alsjeblieft. De Alkmaar app is wel een heel mooi voorbeeld voor dit moment, denk ik. Zag je dit aankomen? Ik kwam een beetje onverwacht. Kijk, je weet dat je kans maakt. Je bent met z'n 3 genomineerd. En in de voorrondes kwamen met z'n 2 duidelijk naar voren. Maar evengoed kwam je als verrassing, moet ik eerlijk zeggen.